artimang, lukumang, nana sasaba yokoromo. Anyong suf sarana sa ipsadeni foroisi igadri i actor toin we spade de. We bari odi we carry one sweet fasif kon luku en archi de prespartori sawabi fitija. En men barodi, Noord go met Zuid, Oost go met West. Uka ini, dus kakayesi artisan. En mis don janga bararot. Ja, maar zeg ik tido de baka, pucare prespar nyusu. En natuurlijk, isabi, walau sernama etana trasi, wa barde wan odi ook toe, voor de hardest tour de banyi, omdat tide tori deftak. En usabi, abijima va kondre, fusana dena trasi, en unu fusana sepsa, watja ook toe de beelden, ala de tori, voor mek asana people fus ja saitan ja, si sepsa na trasi. Ja, zo maar zeggen. Asa torde. Ano de no wan terafasi, tuna nga diri no de wano mode. Wano mode, dat is. Ja, zo. Jere da we obidin shoti de, omdat arti maluku manna na sasaba yokoromo, de waarheid moet gesproken worden. Ja. Want te ine taki, de libisma die lever laster bedrigi angalei herde, e pompu hersen voor libisma ja ina kondre voor no kafesi, da untak desani. I moest tak desani. Isabito. If a regering Santoki Brunswijk no be change beleid, sabopsa. So an euro masaragambo mo tegi. Eerlijk, if you look at hier situatie van Sambe Waka, Ja. kobi je luka koers. Ja. Dat koers moet de zeker 40 gwa 50. 1 op 140. Ja, ala de wana 150. met tegi. Na data koers moet die de na day. Isabito, want a regering takasani, met name en toenam, a regering bouterse adin, actie. Ja. Santoki Brunswijk tak utek a wil eerder abara. Maar dan zei denk ik, zij de actie eigenlijk. Want de serve leg uit dat asano de zo. Maar zij sana probleem eigenlijk. Zij de man De man obe man pailanti man, de ambtenaar. Ja. Isabi want in begrijp dat serna abi 55.000 ambtenaar e woroko. Ja. Trawe woroko, trawa ne woroko. Maar de chismoni en dat lanti mu paiden. Dat is. En in bereken taki mo jiwa exemple. Koutak faide ja. Ja. Dan yangai frowe libi. Da wabi pching. Ja. Da biji boy fi ijama wan kafel. Iyepa ma mek wan oso ama stekte gesen. Tien kong. En zo. Maar ala brek ten da mai ka yu oso. Koskunyang. Mino, saba yum teji mi. Kosukunyang, patafama kong, ala break te macam senama wenya break te to. Iya. Dus dat mau kong aksi apa dak yere ne iya wasanji mi. Iya, ala break te amananga en vrouw e kons dong. Def dat no sare te da tamengwa oso da mai aksi wan porsi ji wanf den de waka strati ko won. Chaga oso. Chaga oso takanga me. Megi masargambo. If you look asanati, Iya. Da me luku fabe de ina vorige regering toch? Iya. Toch dat ki eigenlijk im scorapching. In training. Ja. Dat hier no. Vanaf nu, je tang dape, je tang in je oso. Mi ji wan voorsprong, wan push. Ja, mi ji ala de tori, dem sor in buroko. Lek zei dat ki trusi anu go ina gorong im go met moiti. Moiti tok, fuko moit. Maar im ko ala lis dape ko sukunyang. Asa ne buroko so. Nee, ik kan kon wale sko luko no terwijl we nya da ye nya mei. Sasande. Maar san om just wan alfabet. Nee, kan niet. Isap te lees alfabet as score Ja, toch. A, B, C, D, E, F, G. Nee, as an nomak deso. Isabi toch. Want dan, en volksgezondheid bij leeronder toe. Ja. En de regering is kompai de paiman dat zorg dat de lantiman bekantjes mooi. Ja. Je verstaan. En daarom ik een herstelplan zet met eigen inbreng. Je verstaan. Ja. Is een applaus waard. Ja, natuurlijk. Zo. Dat we go moro fara. Maar sabi alibi dis inagron tapu. Tanyi fubuna koja. Dus abunda regering is doe af gaande regering. Dat is na tanyi. Ja. Dat je pompus ma hersen. Nanga lei bedrigi. Berichten. Ja. Je pompu ding. Want I leer ding. Want mi asometak misani. I leer ding taki in 2010. I leerde voor stemmen koers voor twee taktek weg. Ja. Dat I leerde. Dat er een boom. Nee. De president dat een boom toen. Nee, I leerde voor kruisboomleider. Dat I leerde. Ja.
Isabi toch? Ja. Met naam en toenaam. En die tijden dat you odwe morobu. Ja. Dat die leiden man. Maar in 10 jaar no ben de in stand voor horen een koers voor 280 in stand. God forbid. Ja. Takanga mi. Ja, a enige san sam mazaragambo. De leerders maar toen dat geren no, stemt op mi, moest het alle de toren, want alle zijn bokong. Ja. A enige san sam is dat de man dat die, Ja. denko boom. Ja. Denko boom. De man kon bon. Ja, denko Dus boom. na samen doe alek awari domeri toch. Ja. Dus ja. dan man mo voor voeranga voor viri. Dan man awari de loon de bartak houde dief. Ja. Je verstaan. Je verstaat hoor. Zo. Maar we moeten een beetje crisis de, want in begrijp dat Ja. behalve economie crisis. Je sabi, want na toren ook geschuld. En IMF, ano a regering taki na IMF taki na 4 miljard schuld ta kondere abi. Ja. Huh? Ja, IMF tak dat die. Ja, IMF taken. Maar onderzoek had hoor, en dan moet ik dat na schuld. Dat na payman die Ja, jari. dat schuld. En 4 dan, miljard. im erkent taki aba payman dati, dat we luku fawo yepi. Juist. Zo, maar we kona yepi. Natuurlijk. Zo, die sabi. Maar we moeten biji crisis de. Na door alibi, dat inobema hoor a koers, Ja. 280 in stand, zij take over in 2010, Ja. die creëer een crisis, in ons crisis dat neemt. Jimmy. Normen en waarden. Ja. Ja. Je mekis ma lase respecti ji de serefi. Je mekis ma frigit suma na biji wanga suma na pchiwang. Je mekis ma frigiti suma ji leiden na nga suma ne ji leiden. Isabi Ja, toch? ja. Want fam jaso, 5 finger jaso. Ja? Maar la de 5 finger no langa wang. Dat die. Maar de samo, maar de mek wan kofu. Maar saye do, je play, je splijt ding. Ja, dat Isabi hebben toch? we maar terang. Ja toch? Ja. Zo. Ja. Dus dat je verstand archi man lukumang unoma aberespecti ju servi. Maar de waarheid is hard om aan te horen. Want titak de waarheid, de inechim ga pentje. Ja. Isabi De toch? man loopt zo. Isabi toch? En dat je wan verdoeselas aan de tak over sociaal contract. Kabatuba. Ah, Sociaal contract. suma skop you. Mevrouw misrif af. Die de mas takato dat die. De mevrouw werd zo. Schrijven, sociaal contract. Ja. Dan lukt dat 5 voeren uit. Want misschien is dat niet. Of dan kan je maar bedoel dat hier een sociaal contract. Naar die pakket noemen. Nou, dat is niet. Dat die. Maar dat misschien de mij doen in Avrokara. Nee. In Avroko. In Avoroko. Pakket teki. En daarom de mij mek misbruik. Want de regering die zie, is zorgen voor de sociaal zwakkeren. Dus wat mannen Ja. amma wandanga de pching, regering yepi. Ja. Isabi de woroko man. Woroko man. De woroko De man de man. woroko. De man de woroko. De melden aan Sibiru Manting. Ja. Oké, dat is het. Isabi toch? Ja. En in Berieke tak na 55.000 ambtenaren. Ja. En de man had die regering ojepi. En de man dit na onder het balkon toch? No. Oké. En de man mek misbruik voor de man dat die. Ja. Dus in feite, in 10 jaar tijd heb je het volk niet opgevoed. Nee, Je hebt het helemaal volk voorzien van voeding. Ja, dat denk ik. Dat zij doen. Je doet nooit. Not. Nou, zelfs zijn van boy de konja ala de Ja, ausang dat is toch. Ja toch. Ja, Ino toch. voeda maar op. Ino zo lama samam doen. Juist. Ik ben leraar man tak jere no die ek moto ja. Die kon ja so na once in a while if we nyai kan nyami. Ja. Weer no Frankrijk de Fransman. De man abuan de nyanta fara. Abuan la. La. Ja. Oké. Dus baka ala sturu wala de. Dus zodra je gasten er kom. Alai opo. Alai opo de prete goina la da de mai tapen. Dat we jitori. Tigwe dan. Dat we nyambaka. Oké. Dat hem doen de man. Dus dat die. Je verstaan. Right. Isabi. Mijn begreep dat de man pompu, de man hersens hoe dusdanig naar een lee, bedrijf naar een laster. Ja. Voor no abere spetjisma. Voor leerden voor kosisma. Voor tijdisma. De leerden trouwom go libin je broek saka. Voor sap zij abi. Dat voor alai. Ja. Zo. Terwijl a regering die aba dekati. Ja. Ja. De man aba durf tijd. Ja. Voor no pusane fesi. Maar de man kota de bezig het kota kanker geswel. Ja. Isabi toch. De man heeft die kalpol nanga vitamin. Dat af ori even today alibi. Isaba san dat. Ja, misabi ja. Te dat er tegen tak ja 5 ideeën te. Ja.
dat de man is afsafaleji. Ja, pijn. Apijn. Ja. Nee, de regering die stak met kota kanker gezweld. Puru. Oh, had hij wel? Oh, had hij. Zo Inderdaad, want Ja. miser vieren, no sap voor jou. Meer vieren toe. Bueno. Maar zo man heeft vieren. Allemaal vieren. Allemaal. Allemaal vieren na één fasie. Maar je doet moeite. Je mek moeite. Je mek moeite. Im tam mek moeite. Dus dat hij. Zolang er libi blode, Ja. im tam mek moeite. Dat hij. Isabi toch. En a regering disi, no abi ting fu de san dati, taki e pusan ga fesi, anga de san dati. Isabi toch. En daarom mek a regering die politie ba, koopkracht versterken. Ja, Guinea man. Die de worko man. Onthoud Je dat. lega nadruk tapasan. Je zijn die lega Ik nadruk moest tapasan. takasan toch, want de regering het taki, dat we die a koopkracht, dan de traman van trasi, Ja. en leggen dat, de man die nap dat jongen, de man ook zie. Nee, de regering taki te euroko. Te worko. Te euroko, te meldi aan si bureau man te na euroko pe, Je gaat een baas. oh baas, Je tak goeiemorgen baas. dat vooral, dan amaka jepju. Ja. Maar je kan napo dan iwiki manting dan aichuru je relax. Sasa ne euroko. Asan ne worko so. Nee. Isabi toch. En wan derde wan kong. Ja. Dat is ina Ina amudi. Amudi. September. Ja. Dan wan derde wan Ja, kong. sasa ne. Maar je begrijpt dat a president nang een gevolg. Ja. Dus aan een koiri de mango. Nee, werkbezoek. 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 Ja, werkbezoek. Weet dat Let wel, werkbezoek? werkbezoek. Oké. En dat te luku, de luku, dat we bigi sorry van a president Kong. etakanga diaspora. Ja, van mij kon eerst. Van Ina mij kon kon, Ja. voor teken de Ja. MOU, de man teken sani. Ja, ja. San teken dat Ja, be. ja. En daar kon dat persconferentie horen, Ja. dat zei je morgen. Natuurlijk. Maar tanga no, dat we bigi verstand dat ki a kukuru is meer Esmerboom. boom. Ja. Ja. Mismera blok die go in aan nyam. Dat is. Je verstand. Dat ben ik de manchiatori. Ja, met de man loko. Moment mogen bogen. De opmerking is al vaker gemaakt dat president Santokhi de zon deze kant heeft doen komen. En het is echt warm. Normaal gesproken zouden we onder de 20 graden moeten zitten. Maar we zitten nu prettig gemiddeld. En ik heb het voor het eerst echt ook gewoon warm in Nederland. Terwijl dat het niet hoort te zijn. Maar zoals ik al zei, is die warmte allemaal in lijn met wat wij nu willen qua buitenlandse politiek naar Nederland. Warme relaties, hechte relaties, waarbij we op basis van gelijkwaardigheid, eensgezindheid een plan hebben, een plan uitzetten en ons ook houden aan dat plan. Dat ervoor gezorgd kan worden dat de wederzijdse ontwikkeling van beide landen ter hande genomen kan worden. Er is sowieso veel dat wij als jonge natie van 40 plus jaren kunnen leren van deze natie. We zijn in een land dat toch wel mag bogen op een aantal successen op diverse gebieden. We zijn in een eerste wereldland. Wij als stijgende natie, als upcoming giant, doen er dus goed aan om ervoor te zorgen dat bij het kiezen van onze internationale partners, onze internationale betrekkingen, wij ons aan die betrekkingen houden die voordeel hebben voor Suriname. Het moment is hier, als ik me niet vergis, komt achter ons met enkele momenten de stoet aangereden waarbij wij president Santokhi, minister van Buitenlandse Zaken, mogen verwelkomen wanneer ze hun opwachting maken bij het paleis Noordeinde. Op de achtergrond ziet u nog het monument aan prins Willem I. Dat vormt allemaal een mooi decor voor wat er zich hier gaat afspelen vandaag op het Buitenhof. Het is allemaal heel goed geregeld. Het verkeer wordt nu stilgehouden, zodat er op een gepaste wijze een intro kan zijn, een intrede kan zijn van zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. Hij komt nu aangereden, dat is de stoet en zijn begeleiding. Het is goed om aan te geven dat we absoluut op een historisch moment staan. Onvoorstelbaar was dit 10 jaar terug, de afgelopen 10 jaar, dat wij een Surinaams staatshoofd zouden mogen verwelkomen in Den Haag. Warme politieke betrekkingen op basis van wederzijds respect. Het intreden van zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi in Paleis Noordeinde, wanneer hij zal spreken, de koning van Nederland. Met trots prijkt daar het Surinaamse wapen op de Surinaamse vlag.
mooie momenten wanneer dit wapen zijn intrede doet bij Paleis Noordeinde. In de wetenschap dat wij gaan naar warmere, sterkere, hechtere relaties op basis van Wij zien het hoofd van de afdeling protocol zich begeven naar het voertuig waarin de president zich bevindt. Hij komt aangereden samen met de minister van Buitenlandse Zaken, de heer Albert. Mooi moment voor Suriname, mooi moment voor de president om in de gelegenheid te zijn om geschiedenis te schrijven voor het volk, voor de natie. Daar zien we ook ambassadeur Rajinder Kargi, gevolgd door de minister van Buitenlandse Zaken van Suriname en het overig Surinaams team. Goed om aan u aan te geven dat dit gesprek gevolgd wordt door het gesprek waarbij een opwachting gemaakt zal worden bij premier Rutte. Mooi moment voor Suriname wanneer hier een historisch bezoek is van onze president, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi aan de koning. Staat in het teken van het bestendigen van de relatie tussen Suriname en Nederland op het hoogste niveau. De politieke betrekkingen, zoals ik eerder gezegd, ongekend in de afgelopen 10, ja zelfs 12 jaar ongekend. En dat wij op deze manier, op dit niveau, toch wel de politieke betrekkingen kunnen bestendigen. Normaal gesproken duurt zo'n bezoek bij de koning 15 minuten. We begrijpen dat onze president iets langer dan dat daar binnen zal zijn. Dat geeft toch ook wel aan het wederzijds belang of het wederzijds respect dat er is tussen deze twee naties. Maar ook de waarde die er wordt gegeven aan de gesprekken en aan de goede relaties tussen, warme relaties tussen deze twee naties. Zoals eerder gezegd brengen wij ietsje later het moment wanneer de president met de heer Rutte zal spreken. Wanneer wij dat moment voor u brengen, delen wij ook met u de hoogtepunten die er zijn gekomen vanuit het gesprek dat de president Santokhi heeft gehad met de koning. En zo begeleiden wij u stap voor stap door deze dag. History in the making, glad that you're a part of it. Saranang Sawini. En deze regering onder mijn leiding is geen populistische regering. Deze regering onder mijn leiding gaat geen problemen vooruitschuiven voor die volgende generatie. We gaan het in onze regeerperiode oplossen. En daarvoor nemen we zware maatregelen, ja, die pijn doen. En die pijn is voelbaar tot hier in Nederland van het volk daar. Maar kankergezwel wegsnijden doet pijn, ja. Maar we kunnen geen kankergezwel gaan aanpakken met vitamintjes en paracetamols. En dat hebben we daarin gezet. Een pakket van maatregelen. Zwaar, gedurfd, moed,
leiderschap, maar we voeren het uit. Maar we zorgen ook ervoor dat het volk de bescherming krijgt. En al 2 rondes hebben we de injecties al gegeven. Dat ze verlichting krijgen. En voor einde van september krijgen ze een 3e ronde van verlichting. We gaan het volk niet in de steek laten. Maar we moeten die economie op sporen brengen. We moeten de financiële crisis aanpakken. En natuurlijk zal de situatie meer ruimte bieden aan ons als regering als die financiële injecties van die financiële instituten die ik net genoemd heb binnen zullen zijn. Maar alle maatregelen, laat mij dat benadrukken hier, alle maatregelen en alle financiële injecties die tot nog toe gepleegd zijn in Suriname is op onze kracht, met onze eigen inspanning, met onze eigen besparing en 0 cent van buitenland. Want ik zit daar nu in die driver's seat. En ik zie wat die redding betekent van 25 mei. Als dat niet gebeurd was, zou ik niet weten waar Suriname nu zou zijn. Het herstelplan zegt, bij ongewijzigd beleid, als we dat gecontinueerd hadden, zou de koers tussen 140 en 150 SRD zijn voor $1. Bij ongewijzigd beleid. Dus er is beleid gewijzigd. En we hebben crisis aangetroffen. Wat in het IMF-rapport staat. Een ongekende crisis. Van ruim 4 miljard Amerikaanse dollar schuld. Ruim 80% van je BBP. Bijna ongekend in de wereld. Een schuldencrisis. Een COVID-crisis. En de effecten van deze crisis die doorwerken naar het sociaal-maatschappelijk leven. Wat armoede veroorzaakt. Maar een andere crisis, wat onvoldoende belicht wordt in de media en wat ik zie en dagelijks meemaak, is die crisis in die sociale fabriek van Suriname. Het eroderen van waarden en normen. En dat zijn de zaken die wij moeten aanpakken. En dat pakken we aan. En we zijn een jaar verder. Daar waar in de overdrachtsperiode van het bestuur juli 2020 de uitgaande regering een beroep op ons gedaan had als inkomende regering om hun te helpen bij het zoeken van financiële middelen om salaris te betalen voor ambtenaren. Want dat geld was er niet. Staatskas was leeg. Dan kan ik u zeggen, na een jaar regeren, 2 keer telefonisch overleg gehad met premier Rutte. Om duidelijk met elkaar af te stemmen en af te spreken. Dat die relatie op politiek niveau, op sociaal-maatschappelijk niveau, op diplomatiek niveau en op alle gebieden tussen Nederland en Suriname volledig hersteld moest zijn. En dat hebben we binnen een jaar gerealiseerd. Missies zijn geweest, virtuele bijeenkomsten zijn geweest. En als zoveel voorbereidingen in 1 jaar getroffen zijn om die relatie volledig te herstellen, dan is het moment aangebroken dat de president komt naar Nederland en met zijn ambtgenoot zorgt ervoor dat die bekroning komt van die volledige herstel van samenwerking en dat we op basis daarvan een nieuw programma met elkaar gaan afspreken van samenwerking
op handelsgebied, op investeringsgebied, op optimale inzet van onze diaspora-gemeenschap bij de ontwikkeling van ons land. Maar aantrekken van investeerders. Nederland gebruiken als facilitair land om ook voor ons te gaan interveneren daar waar mogelijkheid bij IMF en andere financial institutions. Volwassen relatie. Niet belast met emotie. Zaken doen. In het belang van beide landen. En daarvoor ben ik hier. Maar ook voor de diaspora-gemeenschap. Voor jullie. En ik ga het officieel bekendmaken één deze dagen. Maar ik heb een cadeau meegenomen voor jullie. Maar wacht u even. Wat het cadeau zal zijn, ga je horen. Maar één ding kan ik je wel zeggen. Bij reizen naar Suriname ga je geen stress meer hebben. Oh, kom. Step by step. We gaan het officieel bekendmaken. Zo, dat doe je en loko Ja. uyere. Ja. Fasane go dape, dat wan taki, wan bigi boy kondere, go do saak, die mama saranang. Ja. Je verstaan. Ja. Wansan me wat te doen. Uno mek no wansma, controle krioli inu watara, pori watara. Dim dirinje, dim wasi. Ja. Want ja no meti. Nee. Je sabi toch. Ja. Dus dat je begrijpt taki, de man doesan dape. De man mek moeite to MOU teken. Ja, daarom moet zo doen. Daarom is zo volk toch? Ja. Make a volk shi. En we gaan naar FB, yang ada sana ti. Nee. Go look at the fake news. No. Weet Dit is nou wat juist je- de story. Dit is nou juist de Dat story. Ja. En je ziet, als gevolg van vast van de man onthaal, Ja. een president voor Suriname is belangrijk, is Ja. een president waard. Ja. Je snapt het toch? Sumanol, maar desma taki, sumanol op zo, mino maar je pen. Nee, Je tuurlijk snapt het toch? Ja. En wansani, die daar also ja, a thuisfront, dat we tango doro na ala de libi. Zo moet zo trusiani na grond pran wansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En zorg goed dat je het napek wan jaja sarana man, of wan jaja sarana uma. En mine na masara, dignity, gambo. Ja, maar zeg ik wat tapu. Maar leksa usorik bouw sora. Als een volk ook toe de man leli daarop sorry. Sa a president voor president voor leli daarop. Nanga sernang. Ja. Want na man na leli daarop. Grote song Grote zoon van leli daarop. Ook dan mijn kombaka. Ja. Unu moet zorgen. Want zijn niet maar zeg ik Nee, wan toro, Maar de toro, dape. dit heb je leli daarop. Ja. U moet het allemaal voor nu. Maar ja, daarom mi etaki. No troe doti op straat. Nee. No troe doti no wan see. Niet op leader, niet op komen we niet para, maar nergens om troe doti. Hora kon de kring. Want tere man e kombaka. En altijd je kon de kring. Like een nakt op je borsu. You know wat zijn man. Je hoort die kon de kring. Te want ralis baka. We taki grand tani, dus dat want tak zonde, koffie jompo, seti. Seti. Je verstaan, je sabi toch, wansani, woorden koverteriegels en Dat vooral. al. En go te kaprek. 100%. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all that glitter is gold. After story had never been told, so now you see the light. Hey, stand up for your right. Come on, get up,